Ik heb een vraag aan de heer Paternotte. Ben ik een vrouw? Volgens mij identificeert de heer Baudet zichzelf niet zo. En heeft hij zelfs, besteedt hij een hoop aandacht op zijn social media om duidelijk te maken dat hij zich niet zo identificeert. Meneer Baudet. Ik stel die vraag omdat D66 een van de grootste voorstanders is van de mogelijkheid voor mensen om zelf hun eigen geslacht te bepalen. En dat heeft er onder andere toe geleid dat Jordi, een voorheen als man te identificeren persoon, mee mocht douchen met de meisjes op de sportclub, op de voetbalclub. En het heeft er onder andere toe geleid dat talloze atleten, sporters, vrouwen niet meer kunnen winnen in hun eigen sportterrein, omdat mannen die zich identificeren als vrouw daar met het mannelijke metabolisme natuurlijk veel sterker en sneller en beter in opereren. Wat zegt de heer Paternotte tegen al die meisjes en al die vrouwen die lijden onder de obsessie van enkele mensen met een geestelijke afwijking die man zijn, maar die zichzelf vrouw voelen? Wilt u op uw woorden letten? Het gaat er niet om mensen te beledigen hier. Nee, het is geen belediging, het is een constatering. Nee. Genderdysforie is opgenomen in de DSM, de Index voor Geestelijke Aandoeningen. Voorzitter, het zijn dit soort dingen die natuurlijk bij heel veel mensen in Nederland die nu meekijken echt heel hard inhakken, omdat ze weer even keihard in de hoek worden gezet. Omdat tegen hen wordt gezegd dat ze niet mogen zijn wie ze zijn. Ik wil in een land leven waar we weten dat iedereen verschillend is en dat niemand hetzelfde is. En dat de heer Baudet niet hoeft te bepalen in welk hok iemand zit. Dat je zichtbaar jezelf mag zijn. Mijn moeder had in de jaren 90 heel veel contact met Peggy Cohen. Nederland was toen een van de landen waar de meeste kennis over genderdysforie werd opgebouwd. En waar we het mogelijk maakten dat als je geboren wordt in een lichaam waarin je voelt dat je anders bent, dat we die ruimte daarvoor bieden. Ik vond dat een verworvenheid. Dat dat medisch mogelijk is. En ik vind het ook een verworvenheid dat we het bij mensen zelf laten om te bepalen wie ze zijn en hoe ze zich willen neerzetten. Hoe ze zich willen presenteren. Dat u ook zelfs uzelf kan zijn. En voorzitter, het is echt heel erg pijnlijk voor heel veel mensen dat er een wet is die door deskundigen werd aangeraden om te zorgen dat mensen echt die regie hebben, dat ze dat zelf mogen aangeven. Dat ze niet een vernederende procedure over hoeven te doorstaan. En ik vind het heel pijnlijk dat die wet in deze Kamer ook controversieel is verklaard en dat we die ook weer op een lange baan moeten schuiven. Omdat Nederland juist een land zou moeten zijn waar iedereen zichtbaar zichzelf mag zijn en waar we daar met elkaar voor staan en om elkaar heen staan. Tot slot de heer Baudet. Mijn vraag was niet, kunt u nog een keer het verhaal afsteken waarmee de transgenders worden gepromoot? Inclusiviteit, iedereen moet zichzelf zijn. Mijn vraag was, wat zegt u tegen al die jonge meisjes die met mannen moeten douchen in de kleedkamer op sportclubs, tegen al die vrouwen die niet meer kunnen excelleren in hun eigen sportgebied? Wat zegt u tegen Iris van 15, die door propaganda van de NPO en schooltv en kinderboeken hormoonblokkers nam en nu voor altijd onvruchtbaar is geworden, vreselijke spijt heeft, al die honderden kinderen die op deze manier vergiftigd worden met die ideologie, de ouders daarvan? Wat zegt u tegen alle slachtoffers van de transgender-ideologie? Dat is mijn vraag. Niet welk riedeltje kunt u afsteken om met inclusiviteit een niche, een extreme nichegroep te promoten. Wat zegt u tegen de honderdduizenden mensen die de dupe worden van dit beleid? Heer Paternotte. Voorzitter, ik zeg dat ik echt heel, heel veel afstand neem van de manier waarop de heer Baudet hier gewone Nederlanders, transgenders, misbruikt voor eigen politieke doeleinden. En daar ga ik ook verder niet meer op in. De heer Stoffer, nee, we doen het. U heeft uw vraag gesteld, doen interrupties in drieën. De heer Stoffer.